Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. Het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En na de reclame hebben we een interview met Kelly de Vries van de Peter R. de Vries Foundation. Maar eerst het belangrijkste nieuws uit Curaçao. En het belangrijkste nieuws is dat de staking van Celincor ook vandaag doorgaat. Gisteren is de staking afgekondigd en dat heeft te maken met het feit dat de werknemers van Celincor het niet mee eens zijn dat de verschillende mensen niet terug hoeven komen voor de komende periode. Het gaat om 3 mensen. 2 daarvan werken al 2 jaar bij Celincor. Eentje werkt al 4 jaar, allemaal via een uitzendbureau. En in plaats van ze een vast contract aan te bieden, moeten ze enige maanden weg om daarna weer terug te kunnen keren. Daar is de vakbond BTG het niet mee eens. En namens voorzitter van de BTG, Francely Sillier, is er aangegeven dat er ook weer vandaag wordt gestaakt. Juist omdat Celincor eerder heeft aangekondigd dat er 16 openstaande vacatures zijn. En dit om mensen gaat die heel veel kennis van het werk hebben. Maffia haalde veel geld uit de Girobank. Dat is een opmerkelijk bericht vandaag in de Extra. Het heeft allemaal te maken met de afwikkeling van Girobank. De bank die failliet is gegaan en enige tijd onder curatele stond van de centrale bank. Uit een rapport dat door de centrale bank via het onderzoeksbureau Deloitte naar de minister van Financiën is gestuurd, komt naar voren dat de Amerikaanse maffia zich heeft weten te infiltreren in de Girobank en miljoenen heeft weggehaald van de bank. Er is veel mis in de afgelopen periode of in de afgelopen decennia gegaan met de Girobank. Dat is treurig. Nu nog steeds moet er naar een oplossing worden gezocht om de mensen te betalen die nog steeds geld te goed krijgen van de Girobank. Hun rekeningen zijn bevroren en tot een bepaald bedrag is het geld terugbetaald, maar niet voor alle mensen, niet voor het totale bedrag. Maar dit soort zaken over Amerikaanse maffia maakt de situatie wel steeds vervelender. Opnieuw grote stroomstoring. We hebben het allemaal meegemaakt gisteren op Curaçao. Opnieuw viel de stroom uit, iets na 1 uur. En voor de meeste mensen was bij het begin van de avond de stroom weer terug. In eerste instantie viel bij 70% van de wijken op Curaçao de stroom uit. Uiteindelijk rond 6:30 had 90% van de wijken weer stroom terug. Alleen in de omgeving van Parasassa ging het nog niet goed en daar werd toen hard aan gewerkt. Vervelend is het wel en vooral opmerkelijk na de 2 blackouts van vorige maand. Ook deze grote stroomstoring weer op een donderdag. Het probleem ligt in het netwerk, dat zegt Aqualectra. Die heeft een persconferentie gegeven gisteren. Ironisch genoeg stond er al om 2 uur 's middags een persconferentie gepland van Aqualectra. Iets na 1 viel de stroom uit, maar in ieder geval technisch expert Ray Severina legde uit dat de productie van stroom niet het probleem is op Curaçao. Dat was eerder wel een probleem, dat we niet voldoende stroom produceren. Nu wordt er op verschillende manieren stroom geproduceerd en dat gaat goed. Maar nu ligt het probleem bij het netwerk. Daar moet aan gewerkt worden om te voorkomen dat Curaçao in de toekomst weer een uitval zal krijgen. En tegelijkertijd kwam het nieuws dat de prijs van water flink stijgt. Zoals elke keer aan het eind van de maand worden er nieuwe prijzen van benzine, diesel, water en elektriciteit bekendgemaakt. Nou, de benzineprijs wordt 3 cent duurder per liter. De literprijs van diesel blijft min of meer gelijk. Stroom wordt 2 cent duurder, als je het zo in het algemeen kunt stellen. Maar water stijgt flink met maar liefst 17 cent, zo schrijft de Extra vandaag. Politie gaat auto's in beslag nemen. Cura, de plek waar auto's worden bewaard en ook motoren die niet op de weg mogen verschijnen, dat komt weer terug. Dat heeft de minister van Justitie Shelton Hato aangegeven. Er wordt sowieso gewerkt aan een plan voor meer blauw op straat, meer veiligheid, meer politiecontroles. In de toekomst zullen auto's die bijvoorbeeld zich schuldig maken aan het fieveren op de openbare weg, het rondrijden zonder verzekering, maar ook mensen die de belasting niet hebben betaald, hun auto kan in beslag worden genomen en pas als alles weer goed geregeld is, dan kunnen ze de auto terugkrijgen. De Cura komt dus terug. En dan een jump-in gehouden in Rotterdam. Vrolijk nieuws, het is morgen zomercarnaval in Rotterdam. Dat is in Nederland een groot feest en ook hier op Curaçao kijken we er graag naar. Het
team van Extra is al de hele week in Nederland om verslag te doen van heel veel activiteiten. Maar morgen is natuurlijk de grote dag van het zomercarnaval. U kunt het allemaal volgen op www.extra.cw. En gisteren was dus het opwarmertje, de Cray Loco Loco Jump-In in Rotterdam. Met onder meer Caché, Bouleria, Jens, Ray Laufer, Lady Lava en Rastale. Het was een groot feest. En ook de leden van het team Curaçao hebben zich uitstekend vermaakt al daar. We gaan over naar de reclame en zijn zo terug. Back to school com KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabu, 7 de augustus, bota hanya Yamada. Kuta bisabu, kubota ganadona di e back to school package, incluyendo laptop, wifi dongle di Digicel, ku anya di data, boga tinha chance aqui. Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 floring of mas, of na Subway pa 5 floring of mas e llena bodatos nang patras di bobon e deposite de nos back to school raffle box. Pa mas information, Check nos website. Back to School, patrocina pa KFC, Pizza Hut. Subway. Itapirama. Het schooljaar begint volgende maand weer en dat is voor sommige ouders toch wel een hoofdpijndossier. Het heeft te maken met de schoolspullen, die zijn duur. Het leven is sowieso duur, maar om ervoor te zorgen dat de kinderen weer helemaal tip-top in orde zijn om het schooljaar te beginnen, dat is voor veel ouders lastig. Caribisch Netwerk schrijft vandaag over een onderwerp dat al vaker aandacht krijgt, maar toch elke keer weer erg vervelend is om te lezen. Steeds meer kinderen op Curaçao zullen alleen via donaties aan schoolspullen en uniformen komen. Dat zegt CIGE, dat is het Centrum voor Innovatie en Educatie. Die roept de politiek op om dringend actie te gaan ondernemen. CIGE is er dit jaar in geslaagd om 750 schooltassen met spullen aan jongeren te doneren. Het gaat om jongeren op de peuterschool tot en met het middelbaar onderwijs. Dat het gelukt is, komt ook dankzij particuliere donaties, want de subsidie van de overheid is niet genoeg. Het is alweer de 8e keer dat een dergelijke actie wordt gehouden. En volgens directeur Solange Olaria van CIGE moet er meer aan gedaan worden door de politiek. En in het interview van Caribisch Netwerk zegt de minister van Onderwijs, Sitré van Heijdorren, dat hij op de hoogte is van de behoefte aan schoolmateriaal. Dat de overheid er alles aan doet om te kunnen helpen. Maar volgens de minister kunnen ouders ook op andere manieren geholpen worden, zoals met gratis transport naar school. Tegelijkertijd benadrukt hij dat ouders ook zoveel mogelijk hun verantwoordelijkheid moeten nemen door zorgvuldig om te gaan met geld. Dan gaan we naar de Peter R. de Vries Foundation. Dat is opgericht na het overlijden van Peter R. de Vries, de Nederlandse journalist. En een onderdeel van de Peter R. de Vries Foundation is om te zorgen dat moordzaken die nooit zijn opgelost, alsnog opgelost kunnen worden. We spraken erover met Kelly de Vries, dat is de dochter van Peter R. de Vries. En het gaat om de zaak van Rosleni Magdalena. Deze Curaçaose werd 6 jaar geleden in Amsterdam Zuidoost doodgeschoten nadat ze haar dochtertje van 6 naar school had gebracht op de fiets. Ze ging weer terug naar huis en toen werd ze doodgeschoten. Niemand weet wie het gedaan heeft, tenminste, er is nooit iemand voor gearresteerd. En de fondation van de foundation van Peter R. de Vries looft nu geld uit, €100.000. Dat was vorig jaar al bekendgemaakt in Nederland. Nu wil men vooral weten of er hier op Curaçao en bijvoorbeeld ook in Sint Maarten of Suriname, mensen zijn die meer van deze zaak weten. We spraken erover met Kelly de Vries en we vroegen haar, wat is de zaak precies en waarom is er nu opnieuw aandacht voor? Ja, wij hebben 17 november van 2022, 6 jaar na het overlijden van Rosleni Magdalena, heeft de Peter R. de Vries Foundation €100.000 uitgeloofd voor de tip die leidt naar de dader. Daarvoor hebben we een periode van 6 maanden de mogelijkheid gegeven voor mensen om te tippen in Nederland. Daar zijn flink wat tips op binnengekomen die momenteel nog steeds worden onderzocht door het Cold Case team. Echter, inderdaad zit daar de tip, zoals het er nu naar uitziet, niet tussen. En zijn wij verder gaan kijken, wat zijn nog de mogelijkheden? We hebben daarom de deadline verlengd met nog eens 6 maanden. Dus tot 17 november 2023 kunnen mensen tips bij ons indienen. En daarvoor zijn we inderdaad naar Suriname en Curaçao gegaan. Media-aandacht daar gezocht. Omdat wij hopen dat er mensen zijn die wat meer weten. Aan de ene kant, Rosleni, die komt deels van Curaçao. Zij heeft daar nog steeds familie wonen.
Tegelijkertijd is het gebeurd in Amsterdam Zuidoost, in de Bijlmer, waar veel mensen, Antillianen, Surinamers wonen. Roslenny ging ook om met mensen uit deze verschillende gebieden. Ja, en het kan maar zo zijn dat er iemand is die toentertijd in Nederland woonde, wat wist en terug naar Curaçao is verhuisd. Of een keer tijdens vakantie op Curaçao in een bar wat heeft verteld. En wij hopen gewoon dat er mensen zijn op het eiland die zeggen, ja, ik heb over deze zaak gehoord. Ik wil er wel over praten, als het anoniem kan of voor €100.000. Ons maakt het niet uit als wij maar antwoorden gaan krijgen op de vragen die de familie heeft. Tegelijkertijd wilden wij weten wat nu precies bekend is van deze moordzaak op Roslenny Magdalena. Vooral het feit dat ze eerst haar dochtertje van 6 naar school bracht en daarna werd doodgeschoten, is natuurlijk een treurige zaak. En Kelly de Vries geeft antwoord. Ja, het is een zaak waar eigenlijk vrij weinig bekend is. Inderdaad, ze heeft haar 6-jarige dochtertje naar school gebracht. Er zijn nog beelden waar je op haar ziet fietsen met haar dochtertje achterop. Afgezet, haar een kus gegeven, mama komt je straks weer ophalen. Is teruggefietst richting haar huis en op een bruggetje in Amsterdam Zuidoost is zij neergeschoten en ter plekke komen te overlijden. We weten eigenlijk verder daar vrij weinig van. Er is nooit een pistool gevonden. Ook zijn er weinig beelden te zien. Er is alleen 1 beeld van een fietser te zien. Die lijkt haar te achtervolgen. We weten niet zeker of dat ook het geval is, maar daar lijkt het op. En we willen heel graag de identiteit van deze fietser weten. We kunnen ook nog niet zien of het een man of een vrouw is. Maar misschien is er iemand die beelden ziet en zegt, ja, maar die jas of die fiets of dat loopje of die houding, die herken ik wel. Dat is misschien een familielid of een vriend of een collega. Wij zouden heel graag de identiteit willen weten. En daarvoor belonen wij de tipgever nog eens €25.000 als ze ons kunnen vertellen wie het is. En misschien heeft deze persoon er niks mee te maken. Nee. Misschien heeft deze persoon mogelijk alleen wat gezien, want hij of zij fietste wel in de buurt. Wij willen gewoon heel graag daarmee in contact komen. Dus mogelijk weet iemand het wel en zegt hij, ja, maar ik weet niet of diegene haar heeft vermoord. Dat hoeft ook niet, dat zeggen we ook niet. Wij willen alleen weten wie deze persoon is. Hoe waarschijnlijk is het dat mensen zich na 6 jaar alsnog iets herinneren? Dat is de vraag en Kelly de Vries geeft aan dat er een verschil is tussen zaken die zomaar zich hebben voorgedaan en zaken die een indruk op je hebben gemaakt. Die kun je na 6 jaar nog steeds herinneren. Maar als je bewust iets hebt gezien waarvan je weet, hé, wat ik heb gezien, ja. Dat mag ik eigenlijk niet weten, dat hoor ik niet te weten, dat is gevaarlijk misschien als ik dat heb gezien. Of ik wil diegene niet verlinken. Misschien had je wel een relatie toentertijd met iemand of woonde je naast iemand. Maar misschien is die relatie nu over of ben je verhuisd of heb je geen goed contact meer met die persoon. En is jouw situatie veranderd waardoor je misschien nu wel durft te praten en toen niet. En is het dus niet zozeer dat je het je niet meer kan herinneren, maar dat je misschien nu wel durft te praten. Misschien haalt die €100.000 je over. Misschien is het toch het schone geweten. Het idee dat het dochtertje van Roslenny nu 12 is, een puber wordt, naar school gaat, ook relaties gaat opbouwen. En niet haar moeder aan haar zijde heeft. Maar wat het allerverschrikkelijkste al is. Maar tegelijkertijd hoop je ook dat zij het kan verwerken. Dat zij haar moeder als een mooie herinnering met zich mee kan dragen. Maar dat kan pas als ze antwoorden heeft. Mensen die meer willen weten over deze zaak of bijvoorbeeld uitgebreide video willen zien van de geheimzinnige fietser, die kunnen naar de website www.peterrdevries.nl en dan kun je doorklikken op de zaak Roslenny Magdalena. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Volgt u ons op Facebook, dan vraag ik u om ons te volgen door middel van een klik. En bekijkt u ons via YouTube, abonneer u dan op Extra Journaal. Dat is goed voor ons en goed voor u. Dit was het belangrijkste nieuws, Extra Journaal. We zijn er maandag weer. Fijn weekend. Tot dan. Dag.